Welkom terug bij onze YouTube channel. Ik is Alida en dit is Melissa. Zeg hallo Fala. Hallo julle. Oké julle, kom saam met ons. Julle weet mos ons by die huis, like nee in die Kaapie. So kom saam met ons dorp toe. Ons gaan gewoon vandaag een beetje dorp toe. Ja, Melissa is op mijn verjaardag vandaag. Ze gaan gaan een beetje verras. Mijn 18-vorigheid. Yes. Met 18-vorigheid. Yes. So kom gewoon saam met ons dorp toe. Ja. We gaan. Ja. En ons gaan zullen samenvatten en ons gaan een paar goedjes met ons nog krijgen. So ja. Anyway, julle, hij is een verrassing wat wacht. Hij is een verrassing wat wacht. So, doen voor mij, julle moet samen mijn shopping ook doen nog. Die laatste goedjes wat kocht. So, en iemand verjaardag is amper. Iemand verjaardag is amper. Zo moeten we voorbereidings maken voor verrassing. So ja. Stay tuned, guys. Kalla, ons is nou hier bij Melissa. We gaan gewoon naar maat waar we gaan wish. So, we stappen weer op naar huis, toch? Oh, die kookzaal. Daar zit de bij. Oké, Kalla. Melissa is nog voor iets met die kost. Dat is goed dat we koop het actually. En nou stap ik. Ik heb voor ons lekker paspaasje krijgen. En nou is de koning, maar ik heb nog een goede kopie. En nou stuk je erin van ons. Het is de regen, ja, moet voor ons weg. Het zijn dan ons klaas. Dit is de regen. Maar ik stap me nog al regen. Oh, ik ben zo bang om op het pad te lopen. Ik zal even staan met het voelen.